DNA-lid Edgar Sampi maakt zich zorgen om de inbraken in leerkrachtenwoningen in het binnenland. De vorige week zijn in het dorp Godo in Sipaliwini zeker 3 woningen het doelwit geworden van rovers. Sampi wil dat de overheid snel ingrijpt en veiligheidsmaatregelen treft. Levensmiddelen van die leerkrachten zijn meegenomen. De personen zijn gaan slapen op de bedden van de leerkrachten. Ze hebben gebruik gemaakt van gasfornuis van de leerkrachten om te koken, gascilinder en dergelijke. Dus deze gevallen vind ik niet prettig, omdat de overheid er is om ervoor te zorgen voor een stukje veiligheid voor die mensen. Ze zijn ambtenaren en je dient te zorgen voor de veiligheid voor die ambtenaren. En wanneer ze hun plek verlaten om elders op vakantie te gaan, moeten ze met het gevoel zitten dat wat ze achtergelaten hebben veilig is. Dus het is niet prettig. Dus het is hoog tijd dat de overheid ingrijpt en ervoor zorgt dat er een stukje veiligheid komt voor die groep leerkrachten. Sampi zegt dat de laatste jaren in diverse dorpen er is ingebroken in leerkrachtenwoningen. Hij zal zich ervoor inzetten om dit onder de aandacht te brengen van de daartoe aangewezen instanties. Ik zal contact opnemen met de vaste commissie onderwijs van het parlement. En dit onder hun aandacht brengen. En op hun beurt zullen ze dan contact opnemen met het ministerie om te kijken hoe snel de minister dit kan oplossen. Want het kan niet langer zo doorgaan. Dus ik ben ook in contact met de leerkrachten. Ik heb ze geadviseerd om snel aangifte te doen bij de politiepost Djoumo. Dat de politie ook kijkt om snel achter de persoon te komen die erachter staat. En als het ouders zijn die die kinderen sturen om in te breken, om zodoende levensmiddelen te stelen voor hun, moeten die ouders ook aansprakelijk gesteld worden voor de schade die aangebracht is. Dat was parlementariër Edgar Sampi over de inbraken in leerkrachtenwoningen in het binnenland.